irritatie. TB 154. Ja. Anderhalf inch. Afgemaakt matje. Nummer 1.
Vulkan cake. Kleine vierkant. Stingray. Crackling, yeah. Intensity. Cloud connected.
er nou 2. Ja. Zo niet. Maar op zich wordt het wel. Deze de 10 gram. Ja? Oeh, dat gaat niet toe. Matje. Jo, rennen. Oh, er komt een stuk tegen me gaan, ik weet niet wat het was, maar... Ja, hier vloog ook een heuvel. Ja, echt jong, Wat vloog heb ik... je nou Nee, dat wordt een mat. Tien. Ja.
Hey, die gaan hard hè. Hard hè? Zinkimitatie. Hier knallen ze wel lekker, jong. Kijk wat harder gaat. Oh, die zijn echt zacht. Ja, zo gaan ze lekker, maar als je net... Oh, hoeren. Trueno. Ja, 2 maal. Hekskrik. Very fast but hard. Ga maar eens kijken, een kleine vis. Oké. Sick. Dat is echt normaal hè.